Hallo, ik heb hier een zak vol met smoesjes. En we gaan hem uitgieten. Al een appeltje. We gaan met de zak. Mijn twee nieuwe. Dus ik heb een appeltje, die heb je gezien. Slow rising. En nu met twee nieuwe. Die is niet slow rising. Kijk maar. En het is een beertje met een broodje. En ook met chocolade erop. En mijn broer is ook slijm aan het maken. Nee, Livio. Deze voetbal. Deze is ook een beetje slow rising. En ik heb er al 1, 2, 3. En zijn er, lieve, is er 15 of? Ja, Zijn er 15? Nog popcorn. Ook niet zo slow rising. Het staat hier popcorn op. Ja. Dus hier. Als het een marshmallow. Die ruikt wel echt straf. En die is ook slow rising. Deze. En die is ook super zacht als je eraan wrijft. Nu deze. Ook super slow rising. Ja. Ik heb nog 3 kleine smoesjes. Een kleine aardbei. Kijk, het verschil. Kleine aardbei en een grote. Die is een beetje slow rising. En die is niet slow rising. Een broodje. Ook niet zo slow rising. En dit is een harde squishy. Die is echt niet slow rising. En nog een ijsje, een super groot ijsje. Die is ook niet slow rising, maar die is wel een beetje kapot. Dit zijn mijn eerste squishies. Die ook. Een watermeloen. Ook een beetje hier kapot. En die is ook zo een beetje slow rising. Ik heb er veel. Er zijn nog 3. Een pinguïn, maar zijn hoofdje is een beetje kapot. En een beetje slow rising.
nog een hamburger. Ook slow icing. En nog de laatste. Een citroen. Die ruikt ook met citroen. En die is ook zacht. En die is ook een beetje slow icing. Dus doei doei.